In Hetjegreens had de 20-jarige Iris Hoekstra van Marre een slachterswinkel openen. We hadden het idee al, een tiertje, om Greens is een mooie stad. En met dat idee ben we eigenlijk verder gegaan en zo ben we het al wat begaan. En zij is de kommerskaam en die heb ik pakt. Als dochter van Menno Hoekstra, die een slachterswinkel in Aanjem en een slachterij in Dokkum had, is Iris het vak net vreemd. Naast de winkelrunnen is Iris nog druk dwaande om haar opleiding aan te maken. Ik doe nu uiteindelijk slager, ik hier in Greens, dus ik kwam hier ook al natuurlijk. Ja, daar ben ik de laatste examens nog en dan ben ik geleerd. Dan ben ik slager, ja. In de winkel worden alleen producten van rund verkocht. En daar is speciaal voor kiezen. Rundvlees is een mooi slagersproduct natuurlijk. We hebben net een grote winkel, dus daarom hebben we een licht assortiment. En daarom heb ik voor rund gekozen. Dat is wel de mooiste producten komen voor rund, vinden wij. De mooiste, lekkerste producten. En die producten komen gewoon uit de slachterij van Heid. Dags is er ook nog een soort naai voor Iris en is zijn eerste week eigenlijk best wel spannend. Maar ze had er een soort nog aan en de verwachtingen zijn positief. Nou ja, ik verwacht je wel dat mensen zijn wel nieuwsgierig die je daar rennen. Dus er komt wel gauw eens even in je binnen om even te zien. En zo verwacht ik toch wel wat oren. Zo, alsjeblieft. Hey, hartstikke bedankt. Geniet ervan. En heel veel succes. Ja, bedankt. Ja, tot ziens.